invite the Prime Minister of the Kingdom of the Netherlands, Mr. Balkenende, to come forward, please. Heren, laat ik in de eerste plaats mijn verontschuldigingen aan u aanbieden. U staat in een rij en de premier komt en die mag gelijk passeren. Mijn vak heeft soms nadelen, maar soms ook grote voordelen. In de instructie die ik kreeg voor vandaag werd gezegd dat ik het gezelschap kort en informeel zou toespreken. Een premier spreekt nooit kort. Dus in de komende 3 kwartier wil ik graag stilstaan bij de verdiensten van Paul en Diana. Paul, je hebt 5 jaar in Den Haag gezeten. En we zijn zeer enthousiast en tevreden over wat jij hebt gedaan. Ik heb je leren kennen als een fijn, als een beminnelijk mens. De afgelopen jaren zijn niet eenvoudig geweest, ook binnen het Koninkrijk. En je bent steeds daarin een bruggenbouwer geweest. Iemand die wist partijen bij elkaar te brengen. Die met een goed woord op het goede moment kwam. En ik bewaar daar de beste herinnering aan. Ik weet ook nog de tijd dat wij samen naar Antillen reisden. In het kader van een kennismakingsbezoek met mijn gezin. En vorig jaar opnieuw. En het zijn goede reizen geweest. En Paul, het was altijd een genoegen om met jou te reizen. Je bent een bijzonder mens. Een plezierig mens. Maar ik vraag me wel af, waarom altijd die rode stropdas? Groene, en als je behoefte hebt aan nationaal gevoel, een oranje, maar niet altijd dat rood. Even kijken, Nia, waar ben je? Om dan toch maar in de sfeer te blijven, geef ik je wel een rode stropdas. Ik ga vertellen dat jij een keer bent gesignaleerd met een boek over astrologie. Astrologie. Nu heb ik zelf niet zoveel met sterrenbeelden en dierenriemen, maar ik denk van, hé, die Paul over astrologie. En toen dacht ik van, in het esoterisch genre gaan we inwerken. En nu is er een bepaalde vraag die je stelt. En die vraag is, welke levensboom is nu jouw boom? In de Keltische boomkalender. Dat was een vraag die dan naar voren komt. En weet je het al? Wat voor boom je bent? Geen idee. Je bent een iep. Paul, je bent een iepenmens. En dan wil je natuurlijk weten van, wat is dan een iepenmens? Nou, dat lees ik dan even voor. En er wordt gezegd, het karakter van een iepenmens in die Keltische boomkalender, in die boomhoroscoop. De iep wordt omschreven als, de iep streeft altijd naar innerlijke en uiterlijke harmonie. Hij houdt van creatievelingen die niet in een hokje te plaatsen zijn en gelooft in de goedheid van de mens. Rustig en beheerst weet de iep het vertrouwen van anderen te winnen. Paul, je gaat naar Rio de Janeiro. Je gaat naar Brazilië, samen met Diana. Diana, ook jou wil ik zeer bedanken voor het werk dat je de afgelopen jaren samen met Paul hebt gedaan. Je was er altijd bij. Je hebt je ook enorm ingezet vanuit jouw verantwoordelijkheid. Heel veel dank daarvoor. En dan ga je naar Rio de Janeiro. Dat is geen straf. Ik heb het woord Copacabana niet genoemd. Ik ben niet zo lang geleden geweest en ik moet zeggen, als je ziet wat er in Brazilië gebeurt, ook wat te doen is voor het Nederlands bedrijfsleven, in de sfeer van oliewinning of de agro-industrie. Allemaal activiteiten die gedaan kunnen worden. Er is zoveel te doen en ik geloof dat voor een consul-generaal het een heel belangrijke plek is. En ik weet ook, en het bezoek dat ik heb afgelegd daar, mijn collega Lula, maar ook anderen, toen zijn we daar geweest met 12 CEO's van grote Nederlandse ondernemingen en een handelsdelegatie van 55 à 60 ondernemingen onder leiding van Camille Eurlings. En het was een buitengewoon goed bezoek. En ik geloof dat we veel meer kunnen. Als ik zie wat voor investeringsschema's er zijn in Brazilië, dan is er ontzettend veel te doen. En wat dat heb je een fantastische taak in een land waar zoveel gebeurt. Het lijkt mij fantastisch om consul-generaal te zijn in Rio de Janeiro. En ik heb, en dat is ook de taak van de minister-president, ik heb ook je woning geïnspecteerd. Je krijgt daar een ongelooflijk mooi appartement. Met een heel groot terras. En dat is ook zeer geschikt, en dat gebeurt nu ook. Dat is zeer geschikt om daar de Nederlandse gemeenschap te ontvangen. Je bent welkom. Wanneer is carnaval? Ik heb gezien hoe de huidige consul, maar goed, nu dus je voorganger, ook hoe hij daar ook werkelijk als een spin in het web zit, mensen ontvangt en dat is echt fantastisch daar. En ik gun het je zeer, omdat ik weet dat je, ik zei het al, een bruggenbouwer bent. Je zit in een fantastische omgeving en je zult er een geweldige tijd mee maken. Paul, het waren fantastische jaren.
Het is een mooie tijd geweest. Ik kijk met heel veel dankbaarheid en vreugde terug op de samenwerking met jou en met Diana. Ook namens Bianca alle goeds toegewenst. En ik zou zeggen, Paul, ga door zoals je bent. Maar misschien af en toe niet altijd met een rode stropdas.